Dag beste Berklanders, we zijn hier bij Willems, Siebestraat in Borculo. En er wordt vuurwerk verkocht. En we zijn heel benieuwd hoe dat allemaal gaat. En of we een kijkje mogen nemen in de bunkers. We gaan dus even naar binnen. Om te vragen hoe dat allemaal in elkaar steekt. Goedemiddag. Goedemiddag. We zijn van Nieuws uit Berkeland. Okay. En we zijn benieuwd hoe het gaat met de vuurwerkverkoop. Ja, het loopt goed. Het loopt goed. Het loopt zo door. Dus ja, eigenlijk als andere jaren. Ja. Is er nog iemand die mij te woord kan staan? Moet je eigenlijk deze jongeman. Die jongeman? Alles van. Die weet er alles van? Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het allemaal? Ja, goed. Goed, ja? Ja. We zijn net bezig met een rondje doen. Dingen die dan tijdelijk uitverkocht zijn, die erg hard hebben gelopen. Nou, en ja, je ziet toch wel dat de steeds grotere producten, ja, die lopen nog steeds harder. De mensen willen toch, ja, pakketten worden ook nog steeds gedaan. En daar rechts hebben we wat kleine pakketjes en dat is leuk voor de kleine kinderen. Ja, die zijn er altijd wel, de gewone pakketten ook wel. Maar echt de grote pakketten, daar wordt steeds meer vraag naar. En ik hoor ook wel dat ze komen ook steeds van verder om speciale vuurwerk. En jullie hebben een ruim assortiment, hè? Ruimer dan de meeste hier in de regio. Hè? Ja, we hebben ook bonfires sinds een paar jaar. En je kan ook gewoon echt merken dat mensen van verder af speciaal komen voor die potten, omdat ze die zo mooi vinden. Ja. Gewoon de korte loontjes toch? Tollen. Wat zijn nu echt de hele hardlopers? Kun je mij dat laten zien? Dit zijn echt de zwaardere cakes. Die heb ik net een kaartje op gedaan, tijdelijk uitverkocht. Dat is Barely Legal Box. Nou, die zal morgen zal die wel weer wegkomen. Dat we dan bijhalen. Die wordt erbij meegegeven. En kennelijk valt dat toch in de smaak. En, ja. En dit is dan Bonfire Works. Dat komt van een importeur uit Winterswijk. Dat is echt heel krachtig vuurwerk. En we hebben heel veel van wolfvuurwerk. Tijdens die. En daar hebben we ook nog speciale actiedagen. Die staan ook wel op de banner van Nieuws. Ja, staat op de website. Ja. Heb je iedereen gezien als het goed is? Ja. Ja, ik ben nu leuk dan. Mooi. Je kunt weer knallen, meneer. Denk je wel. Ja. Oké. Doei. Mogen we een kijkje achter de schermen nemen, hoe dat allemaal gaat in die bunkers en bij het afhalen? Ja, je kunt zo even meelopen, dan gaan we via de achteringang. De klanten mogen daar niet komen, nee. Dan zullen we even laten zien hoe dat in de bunkers zit en ook sprinklerinstallatie laten zien en hoe het verpakt zit en zo. Ja, nou prima, gaan we die kant op. Okay. Dankjewel. Dit is de bunker. Ja. Mogen we wel binnenkomen? Ja, hier wel. Hier zijn liggen alle losse artikelen, overal waar we één doosje van los hebben gehaald. Ja. Dat wordt hier bij elkaar gezocht. Kijk, en van alles. Daar gaat het weer in. Goeie. Dan gaat weer een potje van 40 euro. En hoe zit dat allemaal met de ijzer? Ik zie dat het allemaal gesprinkeld is. Ja, sprinklerinstallatie. 704. Daar hebben we een speciale wateropslag voor in moeten graven. Ja. En nou, als die afgaat, dan heeft zo 10 kuub water over je hoofd heen. Dus, ja, dat is alleen als de nood aan de man is. Die gaat niet zomaar af. Of? Nee, die gaat niet zomaar af. Dan heb je van die warmteglaasjes in. Als het te warm wordt, dan springen die en dan gaat de sprinkler af. En ook allemaal, allemaal eisen, de dikte van de muren, 10 centimeter. En ja. Die deur die mag ook niet altijd open blijven. Maar die gaat continu dicht, ja. Die gaat continu dicht. Ja. We moeten een deurdranger op. Er zijn ook weer eisen en speciale lampen. Dat is tegen een explosiegevaar. Dus hier ligt het losse vuurwerk opgeslagen? Ja.
hier ligt al het losse vuurwerk. Nog een bunker? Ja. Nee, dat is een filmpje. Filmpje. Dat zijn allemaal van die stalen constructies die rondom de doos heen zitten. Oh, dat zit er allemaal omheen. Waar is dat voor? Dat is tegen het explosiegevaar dat alles binnen de kooi blijft. Kijk, en eigenlijk al het vuurwerk, daar zit wel zo'n kooi om. Dus vijf keer in de zoveel tijd moeten we die container weer legen. Ja. En dan gaat dat naar het oud-ijzer. En de klant betaalt dat er allemaal netjes bij. Ja, leeg. Hoe gaat het met de aanvoer? Komt er continu een vrachtwagentje die... Meestal handelen we zelf en zo af en toe, als het echt niet aan te sloffen is, dan meer dan op de dag wordt nog weer bijgevuld. Maar dit is weer een andere bunker, zoals je ziet is hij weer bijna leeg. We lopen ook weer naar het einde van de dag toe en dan... Het is allemaal veilig, hè? Hier kan niks gebeuren. Ja, of ik moet hier een sigaret opsteken, maar dan gebeurt er volgens mij nog niks. Nee, als je hier een sigaret opsteekt, dan gebeurt er nog niks. Nee, het zit allemaal dicht. Binnen een paar minuten staat het water tot hier, als de deur er niet uitloopt. Kijk. Maar, zoals je ziet, het is nu weer bijna op. Morgen vroeg is hij weer helemaal stampersvol. Ja. En dan meestal halen we zelf tegen een uur of 5-6 uur opstaan en dan rijden we naar Zelro en Lichtenvoorde en Winterswijk en overal waar het vuurwerk vandaan komt. Allemaal bij bosjes en dan wordt aangevoerd en dan kunnen we weer een dag verkopen. Ja. Nog vandaag nog en morgen nog? Wat is de drukste dag? Morgen is de drukste dag. En gisteren hadden we ook een drukke dag. Dat worden de meeste voorverkopen, worden afgehaald. Nou, dan moet ook alles bij elkaar gegrist worden. En zoals vandaag, ja, het is echt een tussendag. Er wordt nou wel vuurwerk gehaald, maar de meeste mensen die halen het, bestellen het of halen het op het laatste moment. En internet bestellen, dat is natuurlijk hot. Dat wordt elk jaar meer, denk ik. Ja, internetbestelling wordt elk jaar meer. En het mooie van internetbestelling is ook gewoon dat je de filmpjes erop kunt zien en rustig thuis kunt overzien waar je wil hebben. Ja. En ook gewoon vastzetten van reserveren. Want ik heb nou wel wat porten en... Ja, die kan ik bij de importeur ook niet meer krijgen. Is daar ook op, ja. En dan is het een keer echt op is op. Ja. Is de gemeente nog geweest, controleur of de brandweer? Hoe gaat dat? Vanjaar heb ik weinig controles gezien, maar... Kan nog komen. Ja, de vliegende brigade kan komen. Gemeentelijke politie, brandweer kan komen, gemeente kan komen. Het zijn allemaal instanties. Elk jaar is er ook keuring voor de installatie. En dan krijg je ook een netjes certificaat bij als je alles voor elkaar hebt. Ja. Maar ja, dat heb je meestal eigenlijk al wel een paar maanden van tevoren. Meestal beginnen we in de zomer dat we het spul voor elkaar hebben. Dat we in de winter weer kunnen verkopen. Ja. Want de wet en regelgeving is zo scherp. Dus elke keer slot je erin, slot je eruit om aan de eisen te voldoen. Maar ja, goed, we hebben nou alles ook perfect voor elkaar. Dus dan kan het... verkopen. Nou, mooi.